Mieke van den Berg is de jongste van een gezin met 5 kinderen. Haar vader was melkboer toen zij in de wijk Kerkenhout in Wassenaar werd geboren. Het jongste viertal bleek niet goed te kunnen lopen, maar de artsen wisten niet wat er aan de hand was. Behalve een fortje hadden ze ook een bokkenwagen waar ze vaak uitjes mee maakten. Mieke volgde het lager onderwijs op de Montessori-school in het dorp. Het lopen ging geleidelijk aan moeizamer. Dit is de laatste foto waarop we haar zien staan. Ze belandde net als haar broer en zus in een rolstoel toen ze naar de middelbare school ging. In 1970 ging ze met haar diploma HBSA van het Rijnlands Lyceum in Wassenaar psychologie studeren in Leiden. Inmiddels was duidelijk dat zij een spier atrofie had. In 1980 kreeg ze haar bul en werkte daarna op de Ursula-kliniek. In 1982 trouwde ze met Dirk Itzega. Door haar verminderde spierkracht kon ze haar werk, dat ze met enorm veel plezier deed, in 1995 helaas niet langer uitvoeren en werd ze afgekeurd. Maar ze ging niet bij de pakken neerzitten en ze verdiepte zich in poëzie. In de jaren daarna bracht ze samen met haar man biografieën op de markt over dichters zoals Ida Gerhard, Riet Raaphorst en Truus Gerhard. Ze schreef ook gedichten en gaf bundels uit. Een van haar gedichten heet Stilstaan en is gerealiseerd op de begraafplaats Persijnhof in de wijk Kerkenhout. Deze begraafplaats is in 1906 in gebruik genomen als Joodse begraafplaats. In 1977 kocht de gemeente Wassenaar het westelijk deel van de begraafplaats om daar een katholiek en een algemeen gedeelte aan te leggen. Na een lange oprijlaan kom je op een plein waar het witte gebouw aan de rechterkant nu in gebruik is als de aula van de gemeentelijke begraafplaats. Maar van oorsprong was het het Metaheerhuis, bedoeld voor het ritueel reinigen van de doden zoals dat bij de Joden gebruikelijk is. Een nieuw Metaheerhuis staat op het Joodse deel van de begraafplaats. Op het voorplein is een monument geplaatst ter herdenking van de Jodenvervolging tijdens de Tweede Wereldoorlog. Vlak naast de ingang van het algemene en katholieke deel van de begraafplaats staan 2 bankjes. Het was de bedoeling om het gedicht in de buurt van de bankjes te realiseren en er werd een ontwerp gemaakt waarbij de letters van het gedicht gesneden zouden worden uit een plaat kortenstaal. Toestemming werd gevraagd bij de gemeente en verkregen. Toen de plaat met het gedicht opgehaald werd, moest hij nog gaan roesten. Een paar weken later was dat zover en werd hij door de firma van de Holst als vriendendienst geplaatst. Stilstaan.
Zouden in zilver, wit of goud dagen hier niet genoemd zijn? Verzonken in graniet, verweerd of spiegelglad rusten namen en getallen. Grootmoeder, kind, geliefde. Zij gingen door alle seizoenen. Door alle tijden zijn zij seconden en uren ontkomen. Onze tijd staat stil nu we langs hen gaan.